Goeiedag beste Licata-fanaat en Licata-TV-kijker. U bent alweer hier present op onze videoblog. En wij geven u alweer een kanjer van een wijn. En vandaag, echt waar, gaan we u iets heel mooi presenteren. Iets misschien wel bekend, maar oh zo mooi. Qua regio vandaag zitten we in de bekendste regio, Toscana, voor iedereen bekend. En wat gaan we u laten proeven? Tot nu toe hebben we altijd budgetwijnen, als ik het zo mag noemen, eerder budgetwijnen gepresenteerd. Vandaag gaan wij stilletjes aan beginnen met af en toe echt wel pareltjes uit de catalogus te laten proeven. Waarom niet, hè? De catalogus bevat niet alleen budgetwijnen, maar ook een paar echte topwijnen die u ook mag kennen en proeven. Moet proeven zelfs. Dus we zitten vandaag in Toscane en we gaan naar de bekende topregio binnen Toscane, Brunello di Montalcino. Wat is Brunello di Montalcino? Wel, kort uitleggen. Brunello di Montalcino is dus een DOCG, een appellatie van het hoogste niveau binnen Italië, kwalitatief gezien. Is ook een relatief oude appellatie. En als men vergelijkt met de andere appellaties, hoe zit het qua druivenrassen? Wel, eigenlijk relatief gemakkelijk. Verschillende appellaties in Toscane gebruiken in feite dezelfde druif, namelijk de Sangiovese. Herinner u de wijn die wij een tijdje geleden hebben geproefd, de Carmen Putot, van Toruzzi en Putot. Dat was een witte wijn uit San Gimignano, gemaakt ook van Sangiovese. Dus Sangiovese is echt de nummer 1 druif van Toscane, die in verschillende gedaantes gaat terugkomen binnen de verschillende appellaties binnen Toscane. Sangiovese is de algemene naam, laat mij het zo uitdrukken. En dan krijg je dus verschillende klonen in andere appellaties. Brunello di Montalcino, de naam zegt het al, is dus de appellatie waar dat de Brunello-druif... Brunello is dus een synoniem, een kloon van de Sangiovese-druif, gebruikt wordt. En de regio is dus de regio rond Montalcino. Montalcino, een heel mooi, prachtig dorp, gelegen echt bijna als een arendsnest, echt van boven op een gigantische molshoop. Daar van boven als een arendsnest ligt het dorpje Montalcino. En de regio heet dus Brunello di Montalcino. Brunello is dus de bekende naam, of anderzijds, gemakkelijkheidshalve, een ander synoniem is Sangiovese Grosso. Dus dat is de kloon vandaar. Een andere kloon, bijvoorbeeld, om een idee te geven, in de Vino Nobile di Montepulciano, nog iets meer naar het zuiden in Toscane. Daar, voor de Vino Nobile di Montepulciano, gaat men ook Sangiovese gebruiken, maar daar krijg je de Prugnolo. Dat is ook weer een aparte kloon van de Sangiovese. Nu, Montalcino, ik heb het gezegd, ligt op een heuvel, echt als een arendsnest. En op zich, als je kijkt naar de geschiedenis van Montalcino, dan zie je dat daar een enorme, enorme expansie gebeurd is. Vroeger bestond de regio van Montalcino, dus de appellatie Brunello di Montalcino, uit hooguit 20 producenten, zoiets. Waaronder het huis dat we vandaag gaan proeven, Foligny, was toen al aanwezig. En de dag van vandaag, de laatste tientallen jaren, is er zodanig een boom geweest en zijn er meer dan 150 producenten binnen Brunello di Montalcino. Iedereen wil zijn graantje meepikken van een succes. De appellatie Brunello di Montalcino is zo'n succesverhaal geworden, dat eigenlijk iedereen de dag van vandaag denkt, als ik mij ook een stuk wijngaard koop binnen Brunello di Montalcino, en ik zet er wijnstokken op, of er staan al wijnstokken op, en ik verkoop die wijn als Brunello di Montalcino, zal ik wel veel geld verdienen. Uiteraard, maar je kunt je tekening bij maken, klopt het verhaal helemaal niet. Er is echt bijna overaanbod, als ik het zo mag noemen. En u moet dus toch wel wat uitkijken binnen de volledige verzameling Brunello's die op de markt zijn. Maar deze hier, dus Foligny, trouwens een prachtig etiket, even tonen. Heel adellijk, heel, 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 heel mooi. De Brunello van Foligny is dus eigenlijk een oer-Brunello die al vele, vele, vele jaren bestaat. Waar zitten zij? En dat is toch een belangrijk gegeven. Als je dus de berg hebt waar Montalcino op ligt, heb je enerzijds een noordflank en duidelijk een zuidflank. En dat gaat een belangrijk gegeven zijn in de stijl van de wijnen. Als je al de Brunello's samen zou nemen,
dan zie je dat alle domeinen die aan de noordflank gelegen zijn, compleet een ander smaakpalet hebben dan die van de zuidflank. En daarmee bedoel ik veel strenger, veel meer concentratie. Het fruit is wat anders. Tegen de Brunello van het zuiden, waar er een algemeen veel toegankelijkere stijl is, een veel gemakkelijkere, iets meer vlottere, rijpere stijl is, minder tannine in het algemeen, en die ook, dat is uiteraard het logisch gevolg, iets minder lang gaan verouderen dan de Brunello's van het noorden, de noordzijde. Foligny ligt op de noordzijde en maakt dus Brunello's die werkelijk lange, lange tijd meegaan. Gemakkelijk 25 jaar. We gaan proeven. De waarheid zit in het glas, niet waar? Qua kleur, typische Brunello. Brunello geeft altijd wijnen die zo, ik ga niet zeggen licht gekleurd zijn, want dat is ook overdreven, maar medium gekleurd. Mooi robijnrood, maar je ziet, en dat is typisch ook voor Sangiovese, en dan zeker voor de Brunello-kloon, de rand begint al zo echt te verkleuren naar wat granaatrood. Licht toetsjes van oranje. In de neus, heel mooi rood fruit. Typisch voor Brunello di Montalcino, en Foligny behoort echt tot dat type wijnen. In de neus echt dat mooie rode zachte fruit. Een beetje zure kers, hè? Dat is het typisch kenmerk dat je altijd eraan vindt. Rode bessen, rode kers. En ook iets mooi kruidig. En eigenlijk het geheel doet echt denken, hè? Het is nu stilaan het begin van de herfst komt er volop aan. In de neus krijg je direct een soort herinnering of een idee van wat de herfst ons biedt. Je hebt enerzijds het rode fruit, maar anderzijds zo de herfstgeuren. Als je in een bos wandelt, in een natte bosgrond, tussen de bladeren, dan krijg je dit ook meteen in het glas. Naast het fruit, wat aards, wat paddenstoelen. Typisch herfst. De smaak, volledig in lijn met de neus. Terug dat rood fruit dat komt. En in de mond, wat dat heel mooi is, wat die wijn zeer levendig maakt en aangenaam, is dat je bij dat rode fruit een heel mooie tinteling van zuur krijgt. Sangiovese is een druivenras die van haar eigen relatief veel zuren heeft. En je krijgt dus echt een heel fris gevoel in de mond. Want in het begin, de combinatie van zuurige rode fruit, zure kers, is heel mooi, houdt het geheel echt aan spannend. En ook in de mond krijg je dan dat herfstgevoel, hè, dat mooie typische champignonnetjes, met een klein beetje eik erbij. Heel mooi. Eik is trouwens absoluut in balans. Is een wijn die behoorlijk wat eiklager in meekrijgt. Je proeft het wel een klein beetje in tannines, maar is heel... Tannine is heel mooi versmolten. Zeer mooi in balans. Heel mooie wijn. Typisch een maaltijdwijn die je nu de komende maanden kan drinken, gedurende heel de winter door, bij uitstekend natuurlijk. Dat is de combinatie, de wildgerechten, past er, je zou bijna zeggen, hij is ervoor gemaakt. Mooie, verfijnde vleesgerechten, schitterende wijn. Kost 44,95 euro, dus 45 euro laat ons zeggen afgerond. Voor diegenen die binnen Toscane een absolute topwijn willen proeven, geraffineerd, puur, elegantie, maar toch kracht en finesse samen, en die het herfstgevoel willen aanwakkeren, niet twijfelen, Brunello van Foligny, u zal hersteld staan. Gezondheid!